Ik ben Bram en ik ben 5 jaar en ik luister naar Beatstad Radio. Wij zijn Mind the Blimp. En wij wensen jullie een vrolijk kerstfeest. Mind the Blimp met Something New. Nou, 22 april 2023 stond ze in het programma. Hadden we ze een mooie interview met ze in Eurostudio's, was dat toen. En het leuke is dat Mind the Blimp is vandaag, zijn ze weer hier met z'n vieren. Welkom allemaal. Ja, dankjewel. Leuk om terug te zijn in de uitzending. Ja, nou, helemaal goed. En dat was ook nog een toevalligheidje, hoorde ik. Hè? Want 22e hadden we de uitzending. Ja. En toen hadden jullie een optreden? Ja. Dezelfde avond. Ja. En deze avond?
Weer optreden. Weer bij optreden. Dezelfde plek. Alweer. Kijk. Want waar spelen jullie vanavond? We spelen vanavond tussen 10 en 9. Tussen 9 en 10 beginnen we bij Kashmir in Ulft. Leuk. Met ons optreden. Ja, nou super. Ja, dat is ook wel toevallig. Hè? We hebben het net met de voorgesprek ook heel even over gehad. Het cirkeltje is echt rond. Hè? Want het is inderdaad. We zijn ooit begonnen met. Tijdens de dag van de Achterhoeks popmuziek is het een beetje. Ja, zijn we met elkaar allemaal in contact gekomen. Ja. En ja, dit is dan aansluitend ook weer op de dag van de Achterhoekse popmuziek. En ja, en daar hebben we Mind the Blimp weer. Ja. Wat ook leuk is, ik heb trouwens ook nog gekeken met de YouTube, hoe vaak iets teruggekeken wordt. En Mind the Blimp staat daar ook bovenaan. Dus dat is nou mooi. Dat is leuk. Dat is de bedoeling. Dat is leuk. Dus dat zijn allemaal dingen die wel erg leuk lopen. Nou, dag van de Achterhoekse popmuziek hadden we het al heel even over. Wat is jullie ervaring geweest met de afgelopen dag van de Achterhoekse popmuziek? Ja. Ik weet niet wie iets... Ja, heel geslaagd. Nee, we hebben de afgelopen versie hebben twee optredens op één dag gehad. Eerst hebben we gestaan in Doetinchem bij Wim's Muziekkelder. En ja, dat is heel goed verlopen. Heel veel lol gehad. Leuk publiek. Leuke locatie, dat ook zeker. En ja, direct door naar de Kapschuur in Sinderen. En ja, daar hetzelfde. Gewoon top optreden gehad. Super sfeer, super locatie. Ja, en, leuk. Ja, de hele dag eigenlijk gewoon perfect verlopen. Lekker pannenkoeken gegeten. Ja, heerlijke pannenkoeken. Ja, dat hadden ze goed aangepakt daar. Hè? Ze hadden inderdaad allerlei dingen goed geregeld. En helaas, het weer was even minder. Hè? Ja, dat is wel even een dingetje. Want het is natuurlijk toch wel een beetje buiten eigenlijk daar. Hè? Het is wel vrij open. Dus het weer was natuurlijk... Ja, iedereen heeft daar last van gehad met de dag van de Achterhoekse popmuziek. Als je naar buiten keek ook, dan denk je... Nou, ik hoop dat wij ook nog wat mensen binnenkrijgen. Maar, nee, dat was even wat minder. Maar daar hadden ze echt dingen echt perfect geregeld, heb ik sowieso gehoord. Ja. Dus leuk. Kampvuur erbij, pannenkoeken bakken. Binnen was het lekker warm. Nat als kraam, stond droog. Dus het was perfect. Ja, super. Echt heel goed. Nou, live optredens hadden we het net al even over gehad. Hè? Dus vanavond... Kashmir? Ja, vanavond spelen we met Kashmir. Staan er nog verder nog ook... We zijn optredens nog, gepland. We zijn nog bezig met wat optredens begin 2024. Maar die lopen nog, dus het staat nog niet helemaal vast. Maar dat heeft er ook mede mee te maken met dat wij eigenlijk het laatste half jaar bezig zijn geweest met het opnemen en mixen en masteren van ons eigen album. Dus we starten nu eigenlijk net weer op met het optreden. Kijk. En leuk. Ja, druk geweest met een nieuw album, zeg je? Ja, we zijn het laatste half jaar heel druk bezig geweest met het opnemen van ons eigen album. Of het een EP of LP wordt, dat is maar net welke kant de wind op staat. Leuk. En we zijn nu eigenlijk nog bezig met wat afrondende opnames en het mix en master natuurlijk. Leuk. Ja. Dus het gaat gebeuren. Er gaat een album komen. Tenminste, een pennummer, hè? Ja, we willen het album uiteindelijk begin 2024 gaan releasen. En dat willen we doen per single eigenlijk. Ja, leuk. Ja, super. Helemaal goed. Durf het eigenlijk niet te vragen, maar... Mogen we al een klein stukje horen van het album? Of ja, natuurlijk. We hebben speciaal wat meegenomen. We komen niet met lege handen aan. Nou, een beetje promoten. Ja, we gaan een klein stukje luisteren dan. Welk nummer is het wat we gaan luisteren? Het is een klein stukje van de nummer Myriad of Lights. Myriad of Lights. Mind the Blimp. Mooi nummer.
Dankjewel. Mooie intro met wat we er tot nu toe van gehoord hebben. Klinkt het wel heel goed. Ja, hoe is dit nummer ontstaan? Of hoe is het tot stand gekomen? Ik weet niet wie ik daarvoor het woord mag geven. Ja, het is eigenlijk gewoon zoals tot nu toe elk van onze nummers tot stand is gekomen. Het is gewoon, we zitten bij elkaar, we zijn een beetje aan het oefenen. En op een gegeven moment, één iemand die heeft of de gitaar heeft een riff, of de bas heeft een riff, of de drums beginnen. Ja, het is een beetje natuurlijk gekomen eigenlijk. Het is gewoon iemand begint met spelen en de rest begint, haakt ineens aan. Ondertussen is Lindsay zang aan het verzinnen. En op die manier, uiteindelijk wordt het wel een compleet nummer. Gewoon iedereen zijn eigen toevoegingjes. Leuk. Ja. Maar volgens mij is het ook begonnen toen Max een ideetje had hiervoor. Ja, toen hebben we dat verder uitgebreid. Ja. En dat doen we inderdaad wel een beetje allemaal op onze eigen manier. Ja, ja, leuk. Zeker, ja. Ja, helemaal goed. Ja, want hoe lang bestaan jullie nou met Mind to Blimp eigenlijk? Want het is wel leuk. Januari, 2 jaar volgens mij. 2 jaar. Januari, 2 jaar? Ja. Ja. Ja, officieel volgens onze eigen wetgeving januari 2 jaar. Maar voor met de voorbereidende werkzaamheden en het onderling oefenen. Dus ik denk onofficieel tussen de 2,5, 3 jaar. Maar dat officieel 2 jaar. Oké. 2 jaartjes. Ja. Mensen die nog precies willen weten hoe het precies zat, die kunnen natuurlijk ook nog de uitzending van de vorige keer luisteren. Ja, zeker. Dus www.vissersversevangst.nl. En dan kan je inderdaad ook nog gewoon het interview van de vorige keer nog terug luisteren. Ja, ze aanraden. Want dat is ook wel leuk, want toen hadden jullie het ook over hoe die muziek inderdaad tot stand komt. Ook inderdaad hetzelfde, dat jullie echt als groep of als band het samen allemaal maken. Ja. Dus dat is echt super leuk. Nou, helemaal super. Nou, we spreken gewoon af dat we volgend jaar elkaar maar weer... Gezellig. Sowieso, als het nieuwe album er is, als de nummers gereleased worden, dan gaan we die uiteraard ook afspelen. Want dat is nog even, net hebben we het er wel even over gehad, maar voor de luisteraars is het nog een beetje nieuw. Want volgend jaar gaat het er iets anders uitzien, de uitzending. Want we gaan elke zaterdag uitzenden. En we doen dan 1 keer per maand nog maar een interview met live sessies. En de rest van de maand vullen we met nieuwe muziek die er is. Dus bijvoorbeeld de nummers van Mind to Blimp die eraan zitten komen. En als je ook een band bent die wat nummers heeft, stuur ze gerust toe. Want dan doen we die ook in de uitzending. En wie weet kom je dan ook nog in een interview terecht. Dus, ik wil jullie weer heel hartelijk bedanken voor... voor dit interview. Ja, heel graag gedaan. En heel veel succes vanavond weer. Dankjewel. Tot binnenkort. Tot binnenkort weer. Goed programma, hè? Zo kunnen we er nog veel meer maken. Maar alleen als je lid wordt van Beatstad Radio. Kijk even op beatstadradio.nl hoe dat gaat. Mijn naam is Evert Stroet en ik wens alle luisteraars van Beatstad Radio hele prettige feestdagen. It's 4 a.m. I'm suddenly awake. 2 bottles of wine and a bad headache. I look at your eyes, they're closed, and you breathe slowly. And yes, I know I'm not holy. I wish I could tell you only that it all feels like a lie. I'm sorry for the way I held your hand the last few years. I didn't know the meaning of that touch would disappear. I'm not sorry for who I am today, 'cause this is me, and I really later in the morn. Pain and fear, I feel so forlorn. Your breakfast on a table and a workout shoe. I feel so very blue. What I'm about to tell you, and there's no way back. Sorry for who I am today. This is me.
your eyes that I've never seen before. Some kind of relief when you fell onto the floor. And then I knew for sure that we would work it out together. And I'm sorry for the way I held your hand the last few years. I didn't know the meaning of the touch would disappear. I'm not sorry for who I am today, 'cause this is me, and I really wanna stay, hey, your dearest friend. Ooh, this is not the end. Beste luisteraars van Beatstad Radio, wij zijn Della Russ en wij wensen jullie fijne feestdagen. I was born to sing the right notes. Want to put my feelings into hier. Ik wens alle luisteraars van Beatstad Radio hele fijne feestdagen en geef iedereen een kus van mij. Blijf hier alleen en kijk meteen of alles nog wel klopt. Laat niemand toe. Vertel niet hoe. Hou alles goed verstopt. Kijk goed of alles nog wel klopt. Heb geen verdriet
kent het niet. Hou alles op zijn plek. Heb niemand lief, geen hartendief. Jou krijgen ze niet gek. Geef iedereen een kus van mij vandaag. Heb lak aan wat men vindt en toon eens moed. Geef iedereen een kus van mij vandaag. Verbaas de wereld, laat eens zien wat het je doet. Wees star en stug, met rechte rug. Blijf altijd in de plooi. Blijf in het gareel, geen lach te veel. Vind anderen stiekem mooi. Wat men vindt en toon eens moed. Geef iedereen een kus van mij vandaag. Verbaas de wereld, laat eens zien wat het je doet. Je zeker goed. Hey! Iedereen een kus van mij vandaag. Laat eens zien wat het je doet. Kus van mij, iedereen een kus van mij, vandaag. Iedereen een kus van mij, oh, iedereen een kus van mij, vandaag. En het doet je zeker goed. Beste luisteraars van Beat Stad Radio. Mijn naam is Nina Lin en ik wens je een hele fijne kerst. I can hear it in the beat of the drum and the echoes of the words carried by the wind. I can feel it in the song sung in the valley in the earth beneath my feet. I can see it in the woodlands, I can taste it in the sunset. Reflection of feeling deep inside my own search soul. It's a fleeting memory, like an eagle's fading star.
inside my own stirred soul. It's a fleeting memory, like an eagle's fading song. I hold on to who was once mine before it got exiled. It's a taste of the wild. It's a taste of the wild. It's a taste of the wild. Even tussendoor. Als je lid wordt van Beatstad Radio, krijg je allemaal leuke voordeeltjes. Te veel om op te noemen. We gaan dat dus niet doen. Nog wel deze tip. Kijk eens even op beatstadradio.nl. Hallo lieve Beatstad Radio luisteraars. Alexander Broussard hier van The Billy Joel Experience. Ik wens jullie fantastische feestdagen toe. Geniet er lekker van. Lekker happen, lekker met je familie en vrienden. Maak er een heerlijke, heerlijke feestweek van. Bye bye. Shuffles in. There's an old man sitting next to me, making love to his tonic and gin. With a joke or to light up the smoke, but there's some place that he'd rather be. He says, Bill, I believe this is killing me, as a smile ran away from his face. Well, I'm sure that I could be a movie star if I could get out. He's a real estate novelist. Never had time for a wife. And he's talking to Davy, who's still in the Navy and probably will be for life. Slowly get stoned. Yes, they're sharing a drink they call loneliness, but it's better than drinking alone. Oh, la la la, dee dee da dee, dee dee da dee dee da dee da. Oh, sing us a song, you're the piano man. Sing us a song tonight. Feeling
a pretty good crowd for a Saturday. And the manager, he gives me a smile, for he knows that it's me they've been coming to see, to forget about life for a while. Dat was Alexander Brochard, onder andere bekend van de Billy Joel Experience met het nummer Piano Man van Billy Joel. En wat was ik blij dat ik mijn mondharmonica had meegenomen. Beste luisteraars van Beatstad Radio, mijn naam is Dick Zuurveen en ik ben voormalig gitarist en zanger bij de band Stepping Stone, maar voornamelijk nu ook bezig met eigen werk. En daarvoor heb ik een mooi item bij Wim mogen hebben. Lieve mensen, ik wens jullie geweldig leuke feestdagen en vooral een fantastisch 2024. Dankjewel. Dag. Het is een koude winteravond. En een spiegel laat alles zien. Ze kijkt naar haar blauwe plekken en vraagt waaraan heb ik dit verdiend. De dronken man die nu slaapt op de bank, waar ze zoveel van hield, niet uit te leggen. Zomaar een kleine jongen, een ventje van nog maar 9 jaar. Zijn ouders die tonen geen liefde, alleen voor de fles en voor elkaar. Hij heeft het slecht, hij wil weg, maar hij weet niet wat hij moet zeggen. En toch, alles is beter, voordat het niet meer is uit te leggen. Haar gevoelen niet doet het doen. Nooit een knuffel, nooit een zoen, maar te strijden voor haar leven. Zoveel liefde op ons gegeven, en dus die hand op zijn schouder, van een goede lieve ouder, waaraan heeft zo'n kind dit verdiend. Dit is niet. Niet meer uit te leggen. Haar gevoelen niet doen je doen. Nooit een knuffel, nooit een zoen, maar te strijden. Alleen
programma, hè? Zo kunnen we er nog veel meer maken. Maar alleen als je lid wordt van Beatstad Radio. Kijk even op beatstadradio.nl hoe dat gaat. Lieve luisteraar van Beatstad Radio. Ik ben Peer. En ik wil jullie ontzettend fijne feestdagen wensen. En alvast een geweldig 2024. Met natuurlijk heel veel toffe dagen. De zon schijnt en geen file meer. Parkeerplaats zat, ik neem er twee. De koffie is geweldig hier. Mag geen melk, maar ik doe het toch. Goedemorgen allemaal. Jullie zijn echt te gek. Is het fijn om hier te zijn? Nog een bak of neem er twee. Dit is een toffe dag. Ik ga nu doen wat van mij niet mag. Kijk, daar gaat een mooi jong hert. Wat een pracht, rokjes weer. Snacks volop, maar niet voor mij. Ik mag het niet, maar doe het lekker toch. Goedemiddag allemaal. Zing een lied zo zelfvoldaan. Jinek's ogen zijn zo fijn. Ik kom op rechts. Mee en ik wens alle luisteraars van Beatstad Radio hele prettige feestdagen. My mind.
hollow of the land, in the hollow of the land. No one really knows where the river goes, where the river goes. Oh, Maris May met When the Mountains Call My Name. Live bij ons in de uitzending van 12 augustus. Ja, daar zat Maris May. We hebben toen opnames gemaakt in Enschede in het conservatorium. Nou, was echt een super dag hebben we daar gehad. Met allemaal hele leuke nummers die ze gespeeld heeft. Onder andere ook de nieuwe single die 24 november is uitgekomen. Nou, daar hadden wij de primeur van in ons programma. En dat was het nummer Smoke. En daar gaan we nu ook nog even naar luisteren. Graag uw aandacht voor Smoke van Maris May. We were burning like an open fire. That's what happens when you light a spark. Two lost strangers with broken hearts. You're shining light right through the dark. And over time the flames get higher and the clouds begin to break. All that felt so right before is coming down like rain. The water is rising, it is up to our knees. Down like rain. The water is rising.
Hi lieve luisteraar, Zoe hier. Ik wou jullie prettige feestdagen wensen. En dankjewel voor het luisteren naar Beatstad Radio vandaag. Tiny seashells and big waves. They never stood a chance against them anyway. Those tiny seashells and stubborn rocks. They never knew what happened until they reach the dock. So what's the sea take them apart? What's it break their broken hearts? What's them be there all alone? What someone random take them home? Those tiny seashells sand, watching the sunset, standing hand in hand. Those tiny seashells had a story to tell, but never got to finish it, but we all still know it well. So what's the sea take them apart? What's it break their broken? Plenty of fish out there, except they aren't you and me. You are my seashell, my other half. We weren't quite perfect, but at least you made me laugh. So what's the world tear us apart? What's it break our broken hearts? What's this be? Dat was Zoe met Seashells. Nou, fantastische muziek. Echt een leuke opname was dat ook met Zoe. Die kan je uiteraard teruglezen, luisteren op www.vissersversevangst.nl. Daar kan je alle opnames kan je terugluisteren en alle interviews die we gehad hebben met alle verschillende artiesten. Nou, dit was deel 1 van Over een Jaar. Volgende week deel 2. En dan in deel 2 hebben we onder andere live muziek van Alice Freischer, Guido Scoop, Thijs van Brugge, Gerben Boots, Yara Beeks, Miranda Rooks en niet te vergeten Timo van der Zanden, die ook nog bij ons natuurlijk live gespeeld heeft tijdens de dag van de Achterhoekse popmuziek. Dus dat was erg leuk. Miranda trouwens ook bij ons live gespeeld en Yara ook inderdaad tijdens de dag van de Achterhoekse popmuziek. Dus dat was ook een hele leuke tijd. Nou, die komen we dus volgende week aan bod. En uiteraard hebben we ook nog wat verrassingen in petto. Dus ik zou zeggen, luister volgende week ook weer even mee, want wie weet doe je weer hele leuke nieuwe muziek doe je op. Nou, dit was het voor mij voor vandaag. Ik zou zeggen, mocht je volgende week luisteren, tot volgende week. En lukt het niet om volgende week te luisteren, hele fijne feestdagen en tot volgend jaar dan. Tot volgende week of tot volgend jaar. Hoi, doei. Goed programma, hè? Zo kunnen we er nog veel meer maken. Maar alleen als je lid wordt van Beatstad Radio. Kijk even op beatstadradio.nl hoe dat gaat.